politie heeft juist in Jesterwoude met tientallen vrijwilligers zocht naar een 16-jarig famke dat vermist wie. Daarbij werd ik een helikopter met een warmtelamp inzetten. Ik brandwachtmeester zocht mij. Na uren werd het famke gevonden in het centrum van het dorp, ze markeerde niet. De politie heeft de identiteit van het lijk op een carpoolplak de Oelersprong bij Sint-Niek nog hield net vastgesteld. Het onderzoek is nog in volle gang. Het lichaam wat juist de morgen voorbijgangers vonden. Het blijkt dat het slachtoffer in de brandstutsen is. Daardoor is het dreig om de identiteit en het geslacht vast te stellen. De bestuurder staakt door werknemers in de metaalsector. Ze vieren actie voor een betere CAO. Op verschillende plekken in de provincie wordt het werk voor een peerroeren deadline. Het gaat om de bedrijven Icon en Shipdock in Haas, Damen in Burgum en Haas en Stertil in Koorstertille. Zontje jonge Chinese topreedrieders zijn deze dagen aan het trainen op het Simmeries in Tialf. Waar Friese coaches begeleiden hadden. Ze passen een betere trainingstechniek daar en zorgen erop dat de Chinezen een beter dieet krijgen. De reedrieders blijven hier nog eind augustus. Joen en vannacht wordt het droog, het wordt 13 graden en er zit een matige zuidwestenwind. Wanneer is het droog, middags regent het wordt dan 18 graden en het waait uit het zuidwesten waait.